En toen gebeurde er iets heel grappigs. Een zusje die viel in de slee, toen we wegreden. En toen, dat is grappig. Zit een kikker op haar vallen. Als er iets gebeurt wat het leuk is of zo. Ja. Dat dus. Nou, mooi. En wij kepen nou eerst in. Waarbij dus de eindwinnaar een aanzienlijk geldbedrag op zijn rekening.